zomerlied. Jelly-niveau? Akkoord. Zuur gaat van het sap? Oké. Welkom allemaal op het grote oogstfeest. Wauw! Het feest gaat beginnen. Angie zal beginnen met het voordragen van een gedicht namens alle Tutti Frutti. Ja! De perziken groeien, de grapefruit bloeit, de appel en framboos zullen we gaan oogsten, zodat we met een smoothie kunnen proosten. Goed zo, Angie! Ik heb hier de hele week hard aan gewerkt. Magic Tears Jellies! En hier zijn de Valleibabies. Zij maakten deze geweldige muurschildering voor Tutti Frutti Eiland. We hebben geplette vruchten gebruikt. Daarom heeft het zoveel kleur. Geef ze maar een groot applaus. Hup, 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 fantasy! En ja, dit jaar heeft de fantasy weer een fantastisch lied. Laat het feestje beginnen. Aardbei, limoen. Een regenboog vol fruit. Een zomers geluid. Oh, oh, oh. Ik stop niet. Ik dans alsmaar door. Op ons oostfeestlied. Ik moet blijven dansen. Mijn voeten blijven springen. Oh, wat een feest. Mijn billen swingen. Ik moet blijven dansen. Mijn voeten blijven springen. Oh, wat een feest. Mijn billen swingen. Laten we dansen, baby. Omdat het weer zo slecht is, moeten we het feestje stopzetten en verplaatsen naar volgende week. Nou, een gewone nacht zonder bijzonderheden. Ik moet blijven dansen, mijn voeten blijven springen. Wauw, dat is een goed begin van de dag. Tot later, baby's. Zo te zien was het leuk gisteren. Schoonmaak voltooid. Wacht, is er niemand die op de vruchten let vandaag? We moeten blijven dansen. Het feestje is verplaatst vanwege de storm. En sindsdien kunnen we dat superleuke liedje niet meer uit ons hoofd krijgen. En wie gaat dit fruit nu oogsten? Oh, we moeten snel iets bedenken. Een week later. Waar zou iedereen zijn? Vanavond is het feestje. Pie, we moeten een manier zien te vinden om dat liedje uit hun hoofd te krijgen. Oh, wat als ik een nog pakkender nummer kan bedenken? Pie, geef mij gitaar. Ik denk dat ik een idee heb. Uh-oh. Dit is precies wat Pia bedoelde. Niemand heeft deze week ook maar iets aan de oogst gedaan. Het is de vloek van het onderbroken lied. Die vreselijke storm spoelde dat zomaar door een vergiet. Nu willen die arme baby's maar blijven dansen zonder kansen. Wil je daarmee zeggen dat ze het liedje nooit meer uit hun hoofd zullen krijgen? Maar alleen maar als ze het liedje tot het einde horen? Ik ben bang dat dat zo is. Nou, en wat gaan we daaraan doen? Vanavond zingen we het lied opnieuw. En deze keer gaan we het wel afmaken. Ja, en dan kunnen ze eindelijk het fruit weer oogsten. Hup, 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 fantasy! En vanavond zijn ze hier weer. We gaan dansen. Lekker dansen, baby's. Ja! En mijn kleine lijf komt uiteindelijk tot rust. Dat was het. Het is klaar. Willen jullie alsjeblieft stil gaan staan? Jullie hoeven met het dansen echt niet meer door te gaan. Huh? Oh, ik viel al bijna flauw.